Hallo, welkom bij de Vastelovens Boemeldurg Parkstad. En vastelovend voorhand prinsen, voorhand prinsessen, voorhand jeugdprinsen, voorhand liedjeswedstrijden, voorhand revues. Maar we worden in de vastelovend eigenlijk alle nu omdriend. Dat is het grote hoogtepunt en dat is natuurlijk de optocht. Daarvoor zijn we deze avond in de optochthal op de Koume in Heerlen. En dat is een gezamenlijke optochthal van Gebroek, van CCH dus, van Heerlen, de Bokkeries en van Heerlen, de Wingbulen. En dat is een initiatief wat inmiddels alweer jaren is. En van grond hij gewoon eens even rondkijken en met het Lucalle die zich daar met bezighoudt. Ze zijn zich in de kou in het Zweden aan het werken. Daar komen vermoeds van zijn leven met nog route. Dat kind vermoeds van zijn leven hoe te schuur. Daar komen vermoeds van zijn leven met nog route. Tweemaal afgezet en nog te goed. Nou, verzit hij dus in de carnavalsloods. En wie kreeg dat hij zo voor elkaar? Want hij stond echt tientallen optochtwaans. En twee mannen die hij de boel regelen, dat zijn Jean Koch en Jean Schoonbrood. Allebei Jean, dat maakt het gemakkelijker. En daarin is van Heerlen en de andere is van Gebroek. En vergon toen eens vragen wie ze dat hij geregeld kregen. Ja, Frits, leuk dat ze hier zijn natuurlijk op de eerste plaats. Ik vind het natuurlijk fijn dat je eens even in de optochthal komt kijken wie het hier allemaal toegeeft. Nou ja, we hebben hier eigenlijk 3 moederverenigingen. Dat zijn de Wingbulen, het CCH en de Bokkeries van Heerlen. Dat is eigenlijk het moederbestuur. En dan hebben we eigenlijk op de werkvloer eigenlijk 10 beheerders. Dat zijn 4-2 allebei in ervan. En dan lopen er nog 8 rond en 4 regelen het eigenlijk hier intern op de werkvloer een beetje. Dus dat alles een beetje in kan en kruiken gaat. Ja. Zo Schoonbrood, het is natuurlijk niet huiskamertemperatuur, maar ik vind het ook niet echt koud. Hij werd ook nog gestoord. Kinderen dat nog lijsten? Verkennen dat inderdaad nog lijsten. Gelukkig hebben we een gemeente die wat dus goed warmgezind is in deze. En daarvoor kunnen we hier ook met z'n allen nog onder deze omstandigheden boeien. Hoeveel wagens werden hij gebouwd? Wat is de productie, heren? En het kansen stond hier 55 groepen. 55? Dat is pas een meter. Dat is tegenwoordig van die computerspelletjes ook van. Ja. Zo'n Schoonbrood, die moet een beetje proberen om het hij in de gang te houden. Ook wenn er misschien meningsverschillen zijn, maar daar had er volgens mij geen weinig last van. Hè? Hier hebben we inderdaad toch geen last van. We hebben allemaal hetzelfde doel voor ogen en dat is samen vastelovend maken. En daar hebben we veel spas en plezier bij. Nou, en die spas en die plezier, dat hebben we hier allemaal gezamenlijk. Ja, de weer zit hier zelf, hier werd gewerkt. Maar je hebt er ook een fijn stukje muziek aan staan op de achtergrond. En dat maakt natuurlijk een fijne sfeer hier. Dus een meningsverschil komt hier weinig of niet voor. We zitten nu eigenlijk volgens mij 18 jaar hier. En vroeger zaten in de gemeenteloods in Hoensbroek, 4 zaten op de Benzerradeweg. En dan hadden ze nog een lood van Venken en Venken worden vroeger, op de hele baan. Ja, en dat was gewoon afzien eigenlijk. En toen moesten die loodsen allemaal afgebroken weer. En toen hadden ze eigenlijk die moedervereniging bij elkaar gepakt. Hey, Loester, we hebben 3 prachtige optochten hier in de Parkstad. En dat willen we ook graag houden. Maar dan moeten we die lui wel een kans bieden om te kunnen bouwen. Ja, en dat hebben ze eigenlijk op poten gezet. Hij werd ook wagens voor de optocht van Gebroek, het Gebruiker Paradies gebouwd. En hij is een heel interessant ding voor ons, want het is nog niet ganz veerdig. Dus ze kunnen zo eens een beetje verduidsen wat ze allemaal doen. En bij ons hand voor Harry Schoonbrood van de Hopduveltjes, zo noemt hij club zich, die straks met deze wagen in de optocht gaat. Harry verzint hij een gans geraamte enzovoorts. Wat gaat daar verder nou gebeuren? We gaan hier verder een vogel opmaken aan deze kant. Er wordt een mechaniek gemaakt voor de vleugels. En de vogel zelf draait op dit punt ook nog naar links en naar rechts. En de Hopduveltjes, dat is een grote groep. Met hoeveel mensen zijn jullie? We zijn met ongeveer 25 mensen, ja. En we lopen in Heerlen en Hoensbroek.
Oké, dus een hele mogen we hem straks ook bewonderen. En jullie zijn ook alle 25 even hard aan het werk, of heb je altijd een paar gekken die het meeste doen? Er zijn altijd een paar gekken die het meeste doen. Ik zeg, je bouwt ongeveer met een man of 4 wel een grote carnavalswagen. Maar je hebt eigenlijk de hele club nodig om alle randzaken die er nog bij komen kijken om alles te kunnen doen. Ja, maar voor dit soort technische fratsen wat je me zegt, zullen ook wel maar een paar man daarvoor geschikt voor zijn, lijkt me. Ja, daar moet je echt een paar gekken voor vinden. Een paar techneuten en die dat echt super leuk vinden. Ja. Hey, heel veel succes ermee. We verheugen ons er al op. Carnavalszondag en carnavalsmaandag op deze wagens van de Hopduveltjes. Alaaf! Zo zijn ook de vastelovensverenigingen goed vertegenwoordigd. De officiële vastelovensverenigingen die met een wagen in de optocht metgrond. En een van hen is Prinsengarde Corrie Vallen van Schaasbergerveld. En we spreken met president René Slag, die zich niet zo goed voelt om hij ook heel aan het werk te zien. René, dit is jullie wagen in wording? In wording, ja. We zijn dit jaar begonnen om de wagen weer opnieuw op te bouwen. We hebben 10 jaar lang een oude wagen gehad. We willen met de groep samen op 1 grote wagen. En nu wordt het tijd om af te krijgen, want de tijd gaat dringen. Ja, en de damesgarde, kun je die nog aan het werk zetten? De dames gaan ook mee en die komen ook wel als het kan, dus geen probleem. Absoluut, gaat het helemaal goed. Oké. En nu zijn we bij de opbouw van de wagen van Albier een heel bekende groep in Parkstad en zeker in de Heerlijke en de Hitcher optocht. En bij mij staat Jordi Storms. En Jordi, daar weet er van al van. Jordi, wat kijken van nou? Wat moet het worden? Wat gaat het worden? Nou, wat gaat het worden? Dit jaar is ons 3 keer 11 jaar jubileum. Dus we gaan eigenlijk nou terug in de tijd. En we gaan de mooiste stukjes uit alle wagens pakken. En die gaan we dit jaar combineren om eigenlijk in 1 mooie jubileumwagen te plakken. Zodat we 1 wagen hebben die ons 33 jaar eigenlijk uitbeeldt. Ja, heel mooi. Jullie hebben in die jaren ook heel wat prijzen gepakt. Ja. Mijn volgende vraag zou zijn, maar die heb je eigenlijk al beantwoord. Hoe komen jullie op het idee? Maar dat heeft gewoon met dat jubileum te maken dus. Ja, dit jaar heeft alles te maken met ons jubileum. En normaal gesproken is het eigenlijk een idee van 1 iemand of een beetje uit de groep. En dan uiteindelijk is er niet 1 plan, maar het ontstaat gewoon door het seizoen heen. Iedereen heeft een inbreng en uiteindelijk hebben we een mooie wagen waar iedereen tevreden mee is. Jullie vergaderen een avondje, een glaasje bier erbij en dan komt op een gegeven moment het gouden idee. Het gouden idee komt en dan moet je dat natuurlijk, voordat je dit gaat bouwen, moet dat ook nog natuurlijk een beetje een ontwerp voor zijn. Hoe doe je dat? Ja, mijn vader die maakt de tekeningen meestal. Dat begint met een grove schets en naarmate het seizoen vordert worden ze gedetailleerder. En op het einde maken we een foto van de wagen en dan doen we alle kleuren erin en dan weten we precies hoe we hem gaan verven eigenlijk. En als jullie hier bezig zijn, dan zal er misschien ook nog wel eens wat aan veranderen, of niet? Ja, het is geen gouden plan. Als dingen niet lukken, dan willen we nog wel eens het ontwerp veranderen. Ja. Nou, wat we ervan kunnen zien, ziet het er geweldig uit. Ik zou zeggen, aan de bak weer en veel succes met die kar. En veel plezier natuurlijk. Ja, dat komt wel goed. No links. No rechts. En nog een keer. No links. No rechts. En hij stond voorbij in de waan van de Wingbulen. En de man die neven mij staat, had vroeger jarenlang had de wagens gebouwd voor de Swahilis. Daar waren toen bij. Die groep bestaat helaas niet meer. En hij is sinds een aantal jaren is de Wingbul. En die handen hem natuurlijk zo slauw zijn ze wel. Meteen op dit werk gezet, John. Ja, dat klopt. 4 jaar geleden bij de Rood van Alf begonnen. En Rood van Alf inmiddels ook waren gestopt. Maar toch meteen van begin af aan al lid van de wagenbouwcommissie. En ja, door lijkt toch, door klopt het hart gaat sneller bij de wagen. Ja, dat weten die Wingbulen wel weer ze erbij moeten horen. Maar verzint hij in een wagen in wording. En ja, dat is hier helemaal niet voor de Wingbulen zelf bestemd. Die gaat er verhuren, John. Ja, dat is eigenlijk een wagen voor de verhuur. Ja. Als het groot had, maar dat weet onze penningmeester, dat weet dat beter. Daar gaat de verhuur en daar gaat dan in het 2 keer per dag terug uit aan de hoogste bieder, zal ik maar zeggen. Oké.
Zeg, en ja, verzint meteen ook hij een stukje van het proces van het maken van zo'n wagen. Daar has hij een half jaar reclamefolders gespaard om die letters te plekken. En dat deed ze met behangsel of behanglijm. Ja, met behangplek gebeurt dat. Met gaat versteviging erin. En die piepschuimletters, eigenlijk het grootste geraamte is van hout. En de piepschuimletters die werden op snijmachines gemaakt. En dat werd dan vervolgens ingesausd. En dit is eigenlijk de basislaag. En daar kunt dan straks nog, komen nog 2-3 laag wit papier overin. En dan kunt de schilder en gaat dat gans afmaken. 4 zetten de basiskleur erop. En de kunstenaar kunt dan de effecten erop aanbrengen. Want dit is nog wel even werk zo te zien. Hè? Hoeveel er bezig zijn? Ja, ik tel er 3. Nou, en die stond er ook nog 3. Veel succes jongens en veel spas. Leuk. 2-maal afgezegd en nog te kort. 2-maal afgezegd